kampioenschap 4 tot en met 6-jarige stermerries. Was even wat verwarring hoe het programma verder zou verlopen. Maar volgens mij gaan we nu over naar het kampioenschap 4 tot en met 6-jarige stermerries. Pieter, we laten de eerste 10 even binnenkomen en rondstappen. De eerste 10 binnenkomen en rondstappen even. De andere 10 wachten nog even. Nummer 200, Keetje van de Brillenhof. Ster, inmiddels kroon, of voorlopig kroon. ...200, Keetje van de Brillenhof. Hette keer Ulrik. Staat inmiddels in de baan. De eerste 10 mogen in de baan komen. We laten eerst de eerste 10 in de baan rondstappen. Daarna de volgende 10 rondstappen. En dan wordt bekend welke merries terug mogen komen voor draf. Nummer 200 staat inmiddels opgesteld. Keetje van de Brillenhof. Dan krijgen we 205. Laurine W. van de Sprong. De IJzer keer Beert. Dan krijgen we 206. Ja, jullie mogen gewoon rustig aanstappen. 205, 206. Lotte van de Bloemhof. Johannes keer Stendert. 210. Klaske van de Lage Landen. Alwin keer Onne. Dan krijgen we 215. Mette van de Wolwarren. Heike keer Maurits. Krijgen we 220. Winsje van Wetterzicht. Omer keer Tjalle. Krijgen we 222. Mare van de Boornwerd. Marcus keer Beert. Krijgen we 227. Maribel. Jouwe keer Duitsen. 228. Zie ik zo. Klopt dat? 228. Ninte van de Valdersen. Dat is de Nane keer Tieme. En dan krijgen we 229. Mette van Raapshelle. Tiemen keer Maurits. Het kampioenschap 4 tot en met 6 jaar. Ze worden eerst even in stap beoordeeld door de jury. En dan zullen we zo eerst ook de volgende groep in stap in de baan krijgen. We stappen nog 1 ronde door of... Nog 1 ronde doorstappen, jury, of ringmeesters. Ja, nee, hun laten ze eruit halen. Ik zeg. Ja, dat zei ik ook maar. We stappen 2 rondes. Kampioenschap 4 tot en met 6 jaar. 2 rondes in stap. De jury bekijkt deze paarden. Dan gaan we zo de volgende groep van 10 rond laten stappen. En dan zal de jury bekend maken welke merries terug gaan komen om zich in draf te laten zien.
Een grote groep merries. Vanmorgen veel rubrieken gekeurd in deze categorie 4 tot en met 6 jaar. En dan mogen jullie de baan verlaten en dan mogen de volgende 10 zo in stap de baan binnenkomen. En dan mogen de volgende binnenkomen. Als eerste komt binnen Romy uit de Grachten. Mathies keer Dries. ...231 is dat, dan krijgen we 235. De jonge Marcus keer Norbert. Simmer van Westervoort. Dan krijgen we nummer 236. Rianne van de Hegeterp. Auwert keer Epke. Krijgen we 241. Sinne Anke van de Schoolhene. Ime keer Gerben. Krijgen we nummer 244. Richtje van Oostenburg. Auwert keer Beert. Dan krijgen we 249. Pleun van de Pelingstuin. Tiemen keer Dries. Dan krijgen we 250 Renske Duitsen. De Jurre keer Tjalle. Dan krijgen we 255 Sitske van de West-Friesenhof. Mathies keer Meeuwis. 261 Smaragd van de Zomerstaten. Jouwe keer Lodewijk. En dan krijgen we als laatste nummer 264 Rompje van de Vierhuizen. Willem keer Alwin. Een hele collectie 4 tot 6-jarige merries. We stappen nog 1 keer rond. En dan ga ik zo informeren bij de jury welke van deze merries we zo terug gaan zien voor draf. En gaan voor het kampioenschap en het reservekampioenschap.
De volgende paarden komen terug voor het kampioenschap. Nummer 200, 205, 206, 220, 228, 231, 244, 249, 255 en 261. Dat zijn de nummers die terug gaan komen voor het kampioenschap. En die gaan we één voor één zo gelijk in draf de baan in. Nummer 200, 205, 206, 220, 228, 231, 244, 249, 255 en 261. Dat zijn ze. Deze paarden krijgen we zo één voor één ronde dravend in de baan. Jullie mogen bij binnenkomst in de baan gelijk gaan draven. Dus nogmaals, 200, 205, 206, 220, 228, 231, 244, 49. Daar hebben we de eerste, nummer 200 komt binnen. Keetje van de Brillenhof. Het keer Ulrik. ...205, Laurine W. van der Sprong. IJzen keer Beert. In eigendom en gefokt door Anita van Kempen Elberse uit Rijkenvoort. ...206, Lotte van Bloemhof. Johannes Kirstendert, gefokt door F. Bloemhof en J. Bloemhof... ...en in eigendom van H&F van Rossum uit Marem-Kessel. Dan komt binnen 220. Mintje van Wetterzicht. De vader is Omer, de moeder is Ildau van Wetterzicht. En deze prachtige merrie is in eigendom en gefokt door Margriet Griffioen en Gert van Dijkhuizen uit Vollega. Inmiddels 228 in de baan. Minte van de Valderse. Nane keer Tieme.
Gefokt en in eigendom van LMTA van de Zee uit Dwingelo. ...2:31 inmiddels in de baan. Romy Juttegrachten. Mathies keer Dries. Gefokt en in eigendom van Schorthorst uit Soest. Nummer 231. ...244. Richtsje van Oostenburg. Auwert keer Beert. Fokker A. de Hoek uit Drachtster Compagnie. En in eigendom van Tieme Visser uit Lunteren. ...2:49 in de baan. Pleun van Pelingstuin. Tiemen keer Dries. Gefokt en in eigendom van Turksema. Bakker en NS Gazendam. Vorenkamp uit de Norg. Nummer 249. Tiemen keer Dries. ...255. Sietske van de West-Friesenhof. Mathies keer Meeuwers. Fokker en eigenaar S. Vriend Boekschoten uit Bakhuizen. Nummer 255. Sietske, Mathies keer Meeuwers. Ja? 261. Smaragd van de Zomerstaten. Arend keer Lodewijk. Fokker-eigenaar Zomerstaten BV Mijnserensland. En dan mag de groep weer in stap binnenkomen. Dan mogen deze 10 weer in stap binnenkomen.
En dan willen we de groep weer graag in stap in de baan. Nummer 200 mag binnenkomen, 205. 206. 220. Lange dag. Laat me zitten. 200, 205, 206, 220, 228, 231, 244 hebben we inmiddels binnen. 249, 255 en 261. Hebben we de hele club weer compleet. En wie wordt er kampioen 4 tot en met 6 jaar? En zoals u ziet, de jury bekijkt ze nog even weer. Volgens mij is de jury eruit en geef ik het woord aan de heer Jan Hellings. Ja, dankjewel. Nou, we zijn met een hele grote groep gestart. Dat betekent ook dat de kwaliteit in die rubriek de 4 tot 6-jarige sterren heel hoog is. Ja, dan moet je toch wel een selectie maken. We hebben ze eerst allemaal individueel laten rondstappen, hebben de typen en de bouw meegenomen. En dan maak je een eerste selectie. Dan hebben we uiteindelijk 10 laten overkampen in de draf. Ja, dat zijn allemaal toch paarden die heel goed in trastype staan, correct gebouwde paarden. Ook goed stappend, hebben we ook wel goed op gelet. En dan ook in de draf, mooi vertrekkend vanuit het achterbeen. Ja, dan zijn de verschillen niet zo groot, maar je moet dan toch een keuze maken. En dan gaan we toch voor de meest complete paarden. Ja, de ene is dan toch net iets luxer, de andere overtuigt dan net iets sterker in het achterbeen. We hebben het zo gemeen te doen. Reservekampioen van de 4 tot 6-jarige sterrenmeester hier op de centrale keuring 225 is nummer 200. Gefeliciteerd. En de kampioen, dat is een paard die ook heel ruim en makkelijk los door het lijf stapt. En dat zien we terug in het draf. Mooi erin klimt, heel ruim. Wegzettend voorbeen is en het achterbeen er goed aansluit. Mooi in balans is. En dus nummer 228. Gefeliciteerd. Reservekampioen 200 en kampioen 228. Reservekampioen Keetje van de Brillenhof, nummer 200. De jonge Hette uit een Uldrikmoeder. Gefokt door Wilms van de Meerakker uit Hunsel en in eigendom van stoeterij Boszorg uit Sint-Antonius. En nummer 228, de kampioen 4 tot en met 6-jarige merries. Nienke van der Valdussen,
Nane keer teamen. Fokker-eigenaar L en MTA van der Zee uit Dwingelo. 228. Niente kampioen. 4 tot en met 6 jaar. En nummer 200. Reservekampioen. Dan gaan we nog even genieten van een prachtige ereronde. Dan gaan ze nog een keer. Een applaus voor deze merries. En op naar straks het kampioenschap. Inmiddels al kampioen 4 tot 6 jaar en reservekampioen. Maar we gaan ze straks nog een keer weer terugzien. Samen met de 2-3-jarigen. En er zullen zo nog 2 7-jarigen en ouderen bijkomen. En dan houden we 6 paarden over. En dan zou ik graag even Sabine in het midden willen hebben. Wacht. Sabine is inmiddels in het midden en die geef ik de microfoon. We would like to welcome Deb Maas to the arena. Deb Maas, can you come here?
waar is ze nu? Ja, ze was er net. Ja, ja, daar komt ze. Deb Maas en de dochter. Ja. Hello. Hallo. Hi. Hi. Hello. Hello. What is this? So it's wonderful that you are here, all the way from down under, to represent your late husband Hans Maas. As you already know, I thought you would know, Hans is now posthumously honored with a silveren speld for his great services to the Frisian horse. And I'm now going to tell something about Hans in Dutch, so all the people can understand. Yes? Okay. Hans Maas was een toegewijde pionier en bruggenbouwer in de wereld van het Friese paard in Australië en Nieuw-Zeeland. Geboren in Amsterdam en later geëmigreerd naar Australië, wist Hans zijn technische achtergrond moeiteloos te combineren met zijn diepe passie voor het Friese paard. Vanaf de vroege jaren 80 was Hans nauw betrokken bij de Australian Frisian Horse Society, waar hij jarenlang als bestuurslid en voorzitter diende. Ook had hij zitting in de ledenraad van het KFPS. Zijn inzet richtte zich niet alleen op de fokkerij, maar ook op het versterken van kennis, kwaliteit en verbondenheid binnen de Friese paardenwereld in zijn nieuwe thuisland. In 1987 richtte Hans zijn eigen fokkerij op, Frieske Hinderstut. Onder deze naam fokt hij 13 Friese veulens, waaronder recent nog een merrieveulen van Teun 505, een kleindochter van de uit Nederland geïmporteerde stemmerrie Nienke C. uit paard van het jaar Boukje C. Hans was dé schakel tussen het KFPS en de Australische fokkers en stond altijd klaar met kennis, enthousiasme en een warme glimlach. Hij was jarenlang een vertrouwd gezicht tijdens de KFPS Education Week in Nederland, waar hij kennis opdeed om die vervolgens in Australië te delen. Met een vertaalde presentatie in de hand trok hij vol enthousiasme het land door om uitleg te geven over keuringen en om mensen te motiveren hun paarden voor te stellen. Ook begeleidde hij jarenlang de uit Nederland overgekomen juryleden tijdens hun rondreizen door Australië en Nieuw-Zeeland. Voor zijn uitzonderlijke verdiensten voor de Friese paardenfokkerij buiten Nederland werd Hans in 2019 al onderscheiden met de Royal Frisian Pin. Na zijn overlijden eind vorig jaar werd zijn levenswerk op passende wijze herdacht. Tijdens de Australische keuringen van 2025 werd de Hans Maas Memorial Award in het leven geroepen, uitgereikt aan het beste veulen van de Australische keuringstoer. Hans Maas was meer dan een fokker of bestuurder. Hij was een mentor, verbinder en inspirator, een man met een groot hart voor mens en dier. Zijn werk heeft de Australische Friese paardenwereld blijvend veranderd en verrijkt. En als ultieme erkenning ontvangt Hans Maas postuum de zilveren KFPS-speld. Een eervolle bekroning op 40 jaar tomeloze inzet voor het Friese paard in Australië en Nieuw-Zeeland. So Hans Maas will now posthumously receive a silver speld for his 40 years of tireless dedication to the Frisian horse in Australia and New Zealand. Congratulations. Congratulations.
Dankjewel, Sabine. Voor dit mooie verhaal over Hans Maas. De bruggenlegger in Australië en Nieuw-Zeeland. En dan geven we haar even een grandioos applaus met het prachtige span van Augustinus Hoekstra en de Landauer. Wordt zij nog even rondgereden. Een applaus. Prachtig gezicht met het zonnetje erop. Prachtig span. En zo zien we, maar dat weten we ook allemaal. Onze Friese paarden zijn internationaal. Van Australië tot Canada, tot Mexico, Brazilië. Noem alle landen maar op waar onze prachtige Friese parels lopen. En dit waren de initiatiefnemers, de grondleggers van het Friese paard in Australië en Nieuw-Zeeland. Nog een keer een geweldig applaus. En dan gaan we zo over naar het kampioenschap 7 jaar en oudere merries. En dan stellen we even netjes op. Dankjewel, Augustinus, voor de prachtige aanspanning. En dat weten we dat het bij jou altijd in goede handen is. Heel verzorgd en netjes en prachtig spannen ervoor. Geef ook Augustinus nog even een applaus. Ja, je ziet wel, Augustinus is een tuiger. Hè? Moet nog even getuigd worden, zie ik wel. Dan gaat Augustinus nog 1 keer, dankjewel. En dan willen we zo de volgende paarden in de voorrangsopstelling. 283, 286, 298, 299, 307, 315. En dat waren ze. Volgens mij staan ze al klaar op de brug. Op het voorterrein. ...283, 286, 298, 299... 307. Dat zijn de kandidaten voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. Als u ze klaar hebt, Rijn, dan mogen ze wat mij betreft... Oh, we missen er nog 2. 1 ronde stappen. 1 ronde stappen. We zijn met niet zo'n grote groep. De jury is er klaar voor. Kom maar binnen. ...7 jaar en ouder...
283, 286. 283, Douwina SG. Johannes keer Jasper. Gefokt door S. Gilliam Hernaert. En in de eigendom van Pitty van den Berg uit Slappeterp. 286, Ikke T. van Sessing. Omer keer Uldrik. Gefokt en in eigendom van Tank Vragender. Dan krijgen we nummer 298, Hadewig van Bommelstein. De jonge Elias uit de Sanne TT Alwin Merrie. Gefokt door J.J. van der Meulen uit Haskoorne en in eigendom van Nienke Schalen. 299, Hieke van de Kroeze Bemke. Jurre keer Wiert. Gefokt en in eigendom van A.O. Dekker uit Bakkeveen. En dan krijgen we 307, Ronnie H. van Twillens. De jonge Gjeld uit de Sapenmoeder. Gefokt in een eigendom van G.J.J. Boersma en J. Bijlaat uit Stegeren. En dan krijgen we nummer 315, Elbrich van de Herdershoeve. De jonge Johannes keer Beert. En gefokt en in eigendom van F.N.J. Hedder uit Wijnje-Woude. Dat zijn de kandidaten voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. Jullie mogen even allemaal de baan verlaten en dan 1 voor 1 binnenkomen. Kampioenschap 7 jaar en ouder. Vandaag hier in Harig, 13 september 2025. Wie wordt er kampioen hier op de CK? We beginnen met 283, Douwina SG. Johannes keer Jasper. ...286 mag binnenkomen. 286. Ikke T. van Sessing. Omer keer Uldrik. Fokker-eigenaar Tank Vragender. Nummer 286. Omer keer Uldrik. ...298 Hadewig van Bommelstein. Elias keer Alwin. Fokker J.J. van der Meulen Haskoorne. Eigenaar N.L. Schralen uit Oude Haske.
299 Hulkje van Kroeze Beemke. Jurre Keerwiert. Fokker-eigenaar A.O. Dekker uit Bakkeveen. Nummer 299. ...307, Romy H. van Twillens. Geld Keer Sapen. Fokker-eigenaar G.J.J. Boersma en bijlaat uit Stegeren. ...315, Elbrich van de Heddershoeve. Johannes Keer Beert. Fokker-eigenaar F&J Hedder Wijnjewoude. Nummer 315, Johannes Keer Beert. En dan mogen jullie weer in stap binnenkomen. In catalogus volgorde. En dan zal ik zo het woord geven aan de jury. Zeven jaar en ouder, de modelmerries, stappen weer rond. Welke twee gaan er straks opnemen tegen de 4 tot en met 6 jaar en de 2 3-jarigen? Ik geef daarbij het woord aan Manuel Gasseling. Ja, dankjewel Dick. Ja, aangekomen bij het 7 jaar en oudere kampioenschap. We hebben 6 hele mooie merries in de baan. 4 kerstverse modelmerries en 2 merries die al model waren. Ik denk over het geheel gezien, mooie kwaliteit in de baan. De reservekampioen. Ja, dat is voor ons een merrie die goed in het rastype staat. Die een sterke bovenlijn heeft, ook goed gebouwd is. Laat ook een goede stap zien weer. En een krachtige draf met een goed achterbeengebruik. Voor ons wordt vandaag reservekampioen 7 jaar en ouder 299. Ja, en dan de kampioen. Kampioen voor ons, merrie die in de groep ook toont heel veel statuur. Heeft een heel correct exterieur. Stapt ook heel resoluut met een goede ruimte, goede kracht. In draf laat ze net ook weer een krachtige draf zien met een goed achterbeengebruik. Komt makkelijk in balans. Voor ons een hele complete merrie. Kampioen 7 jaar en ouder wordt 299.
86. Eigenaren van harte gefeliciteerd. Oh, dat is toch mooi. Kampioen. Vandaag bij de oude merries 286. IKT van Sessing. En reservekampioen 299. Hulkje van de Kroezebemke. Twee prachtige modelmerries. En ik denk dat de tanks, die nemen volgens mij het kratje bier mee naar het middenterrein volgens mij. Nee, toch niet. Ze waren al in een feeststemming. Maar nu wordt het natuurlijk helemaal mooi. Kampioen 7 jaar en ouder. 286 IKT van Sessing. En reservekampioen 299 Hulke van de Kroezebemke. Fokker-eigenaar A.O. Dekker uit Bakkeveen. ...286 kampioen, 7 jaar en ouder. En die merrie gaan we zo natuurlijk terugzien. IKT van Sessing, Omer Kereldrik. En de reservekampioen 299, Hulkje van de Kroezebemke, zien we zo ook terug. 2 prachtige modelmerries. En geweldig om te zien. De blijdschap.
Rijn, heb je ze inmiddels klaarstaan? En dan gaat de duim omhoog. Dan gaan we natuurlijk na 4 dagen centrale keuring. Veel onder het zadel gezien, tuigen gezien, van alles gezien. De jeugd gezien op donderdag. En dan komen we vandaag, laat in de middag, begin van de avond, komen we bij het Algemeen Kampioenschap Centrale Keuring 2025 hier in Harig. Als eerste komt daarvoor in aanmerking nummer 111, de 3-jarige vorstin A van de Heemstede. De jonge Teun uit Amalia van de Heemstede, gefokt in een eigendom van J.G. Peek Lanser uit Houten. Dan krijgen we nummer 118, Troefke van Bijntamahoes. De Boetkeer Johannes, fokker-eigenaar J. de Boer Sibrandius. Dan krijgen we het nummer 200, Keetje van de Brillenhof. De Hettekeer Ulrik, fokker Wilms van de Meerakker uit Hunsel. En eigendom van Stoeterij Boszorg BV uit Sint-Antonius. Dan krijgen we Ninte van de Valdersen. De Nanekeer Tieme, gefokt in een eigendom van LMTA van der Zee uit Dwingelo. Dan stapt daar rond 286 IKT van Sessing. De Omerkeer Ulderik van de familie Tank uit Vragender. En het rijtje wordt gesloten door Hilkje van de Kroezebeemke. De Jurre Keerwiert, gefokt en in eigendom van A.O. Dekker uit Bakkeveen. De 3-jarige kampioen en reservekampioen. De 4-jarige kampioen en reservekampioen. En de 7 jaar en oudere kampioen en reservekampioen. 6 stuks houden wij over na 2 lange dagen keuren. Wie wordt kampioen en wie wordt reservekampioen? Mogen jullie de baan verlaten. En dan komen we 1 voor 1 in draf in de baan. Als hij er klaar voor is, mag binnenkomen. Vorstin A van de Heemstede, Teun Keer Johannes. Fokker-eigenaar J.G. Peek Lanser uit Houten. Was de presentatie van nummer 111, krijgen we nummer 118. Troefke van Bijntamahoes. Boetkeer Johannes. Fokker-eigenaar J. de Boer Sibrandius. En natuurlijk mag u applaudisseren voor uw favoriet.
Nummer 200, Keetje van der Brillenhof. Het keer Uldrik. Willems van der Meerakker is de fokker van deze mooie merrie uit Hunsel. En de eigendom van Stoeterij Boszorg uit Sint-Antonius. ...228, Nienke van der Valdersen. Nane keer Tieme. Fokker-eigenaar LNM en TA van de Zee uit Dwingelo. Krijgen we binnen nummer 286, Ike T. van Sessing. Omer keer Uldrik. Fokkers-eigenaren, familie Tank uit Vragender. ...299, Hielke van de Kroesebemke. Jurre Keerwiert. Fokker-eigenaar A.O. Dekker uit Bakkeveen. En dan mogen jullie weer in stap binnenkomen. Een prachtige collectie paarden. 6 kampioenen zijn het in principe al. Kampioen, reservekampioen. Alle 6 hebben ze al een titel. Maar er kan er nog 1 titel bij komen en dat is kampioen centrale keuring 2025 hier in Harig. En reservekampioen. Wie gaat het worden? Wie zullen het worden? 6 stuks.
geef het woord aan de jury. Ik geef het woord aan Corrie. Ja, dankjewel Dick. We zijn aan het einde gekomen van deze centrale keuring. 3 hele mooie keuringsdagen gehad met heel veel kwaliteit. Zowel bij de veulens en de jeugd als ook vrijdag bij de 3-jarigen. Hele grote groepen met veel kwaliteit. Vandaag hebben we ook een topdag gehad met heel veel nieuwe modelmerries die allemaal goed in het type staan. Ook maar hele makkelijk bewegende paarden. En dan nu het kampioenschap van deze dag. Het spannendste moment. Maar voordat ik de kampioen en de reservekampioen bekend ga maken, wil ik eerst mijn collega's van vandaag en van gisteren bedanken voor de goede samenwerking. Ook verder het hele jurykorps, denk ik, die het hele voorjaar en de zomer op alle keuringen hebben klaargestaan. En ook met z'n allen de schouders er weer onder gezet hebben om alles goed te laten verlopen. Ik denk dat dat wel een heel groot applaus waard is. Ze staan er altijd maar weer en ze staan altijd klaar. Ik denk dat je van zulke vrijwilligers wel heel blij kunt worden als stamboek. Dan hebben we deze 3 keuringsdagen heel veel ondersteuning gehad van het secretariaat. Die dames staan daar allemaal. Die hebben heel veel werk verricht om alles goed te laten verlopen. Ook een groot compliment. Het is niet altijd makkelijk om alles in goede banen te leiden, maar goed gelukt. Ook de speakers en de ringmeesters van vandaag. Goed team gevormd met elkaar, denk ik. En heel fijn dat u hier allemaal vandaag aanwezig was met heel veel publiek en ook met veel enthousiasme. Dan gaan we ons nu weer richten op de paarden. 6 heel mooie merries terug voor een toch heel spannend kampioenschap. Merries die goed stappen, heel goed in het rastype staan, correct qua bouw zijn. Een groep die erg aan elkaar gewaagd is. We gaan een kampioen en een reservekampioen aanwijzen. En ik begin met de reservekampioen. De reservekampioen is een heel rassig paard met een hele correcte bouw. Een actieve stap. En een draf met een heel krachtig achterbeen die veel balans ook laat zien. En ook veel zweefmoment. De reservekampioen van de centrale keuring 2025 is nummer 286. En dan nu het aanwijzen van de kampioen. Een merrie die een hele luxe rasuitstraling heeft. Goed gebouwd is, heel modern is, heel veel uitstraling heeft. Ook heel correct is in het beenwerk. Een goede stap laat zien. En in draf haar kwaliteiten heel goed toont met een hele lichtvoetige draf. Met veel souplesse, heeft niet heel veel tempo nodig, loopt mooi op eigen benen. Dat is een beweging zoals we hem graag zien. De kampioen van de centrale keuring 225 is nummer 111. Eigenaren gefeliciteerd met de kampioen en de reservekampioen en de andere eigenaren ook gefeliciteerd met deze toppaarden. Bedankt. ...286 Ike T. van Sessing, reservekampioen op de centrale keuring. De Omer Keer Ulrik van de familie Tank uit Vragender. En nummer 111 Forstin van de Heemstede. De Teun Keer Johannes van JG Peek Lanser uit Houten. Kampioen centrale keuring. En ze is al aan de ereronde begonnen.
Even rustig, dan pakken we haar weer. We gaan het nog even een keer proberen. Even uit rust. Misschien zelf even doen. Nummer 111, de kampioen centrale keuring. 2000. Geduld is een schone zaak. Zo zien we maar. Even geduld nemen. Nummer 111. Forstin A. van de Heemstede. Kampioen 2025. En een prachtige reservekampioen. Ike T. van Sessing 286. De reservekampioen. Met die boom, hè? Ja. Ja, die hebben we er ook bij. Show. Er zijn wel wat opvallen. Inmiddels zijn bijna de felicitaties in ontvangst genomen. En dan gaan we zo even mooi opstellen naast elkaar voor het Wilhelmus. De eigenaren feliciteren elkaar nog even. Het wordt elkaar gegund. Het staat dicht bij elkaar volgens mij. Twee prachtige merries. Een genot om te zien. We stellen ze even mooi op. De eigenaren bij de paarden. En dan gaan we het Wilhelmus. Even naast de paarden-eigenaren. En dan krijgen we het Wilhelmus.
Dankjewel. En dan gaan we natuurlijk nog genieten van een prachtige ereronde met een geweldig muziekje eronder. En Corrie heeft het al verteld. Iedereen ontzettend bedankt voor de deelname natuurlijk. Vooral de deelnemers. Want zonder jullie hadden we geen centrale keuring. Maar ook de organisatie, het stamboek, de juryleden. Iedereen die meegewerkt heeft aan deze prachtige 4 dagen. Ontzettend bedankt. En iedereen wel thuis. En hopelijk tot volgend jaar. De kampioen 111. En dan krijgen we de reservekampioen nog 1 keer. Fokkers-eigenaren, van harte gefeliciteerd. Een einde aan een heel mooi keuringsseizoen, denk ik. Er staan nog een klein aantal keuringen op het programma. Volgend weekend hebben we alweer een prachtig evenement in Houten. Nederlands kampioenschap. Zeeuwse dressuur. Iedereen dank en iedereen wel thuis.